Hi, hi. Welkom bij een nieuwe aflevering van Rosso's Running Channel. Vandaag zijn we in Doesburg. Doesburg ligt vlakbij de Veluwezoom, waar wij ook al een video op hebben genomen. En ja, het is dus redelijk vlakbij Arnhem, waar wij geregeld in het hotel zitten. Ik ga hier een video opnemen van ongeveer 5 kilometer. Dus een iets kortere dan normaal. Maar ja, dan kunnen we ook sneller weer lekker in de zon gaan zitten. Want het is toch heerlijk weer geworden vandaag. Ik zou zeggen, ga lekker met me mee rennen en we zien elkaar bij de start.
Nou, hier hebben we ook weer een prachtig mooi stukje natuur. Hè? Ja, we treffen het wel. De laatste runs. Heerlijk, ja, heerlijk om te doen hier in Doesburg. Ik had er eerlijk gezegd, want ik had er ook nog nooit van gehoord, dus niet veel van verwacht. En, maar iemand zei mij, Jampie, ga even lekker rennen in Doesburg. Collega. En nou, dat zijn we maar gaan doen. Weer een leuk platte grondje van Garmin gepakt. En nou, die moest wel goed zijn volgens hem. Dan gaan wij het doen. Nou, ik spreek jullie straks weer. Wij gaan even heerlijk verder met deze korte route. Doesburg. Ik denk dat ik hem de Doesburg Run ga noemen. Maar dat weten jullie allang alweer. Tot zo.
Something is changing. It feels like it's raining on me. Nou, prachtig stukje uitkijk over de rivieren. Mooi toch? Ja, natuur waarvan wij wat kunnen genieten. Nou, ik weet niet hoe ver we zijn, maar gezien de kat rondjes zullen we wel een beetje over de helft zijn. Kijk. Dit is natuurlijk ook nog even leuk om te zien. Zet hem op 4K mensen, dan zie je het heel duidelijk. Ja, ja. Ik ga nog even een stukje verder door Doesburg. En tot mijn allergrootste vreugde zie ik alweer dat ik omlaag kan. Want volgens mij ging ik net wel een metertje of 20 de lucht in. Dus het wordt weer even een stukje gemakkelijkheid, heerlijkheid en genot en rust voor de beentjes. Jongens, tot zo! Set in golden fields.
Oei, dit kan ik natuurlijk niet laten. Ik zie hier het prachtige dorpje Doesburg weer op de kaart. Welkom Doesburg, staat er. Ja, jongens, daar moeten wij natuurlijk even bij op de kaart. Ze krijgen de welbevaamde sticker en voor een nieuwe prachtige mooie thumbnail van deze nieuwe video. Doesburg. Ze horen erbij. Ze zijn lid van Rosso's Running Channel. Ongewild, maar toch. Ik heb ze lid gemaakt. Kost ze niks. Laat ze er blij mee zijn. Jongens, ik denk dat we nog een kilometertje moeten of zo. Dus ik zie jullie bij de finish. Brandnetels. Nooit prettig. Tot zo! Queen.
Thank you.
Zo, dat was nog even een eindsprintje. En ja, we zijn er weer op het beginpunt. Heerlijk gelopen. En ik heb ook zin in een heerlijk biertje. Wat zal er nou meegebracht zijn? We gaan het zien bij de afsluiting. Tot zo! Dat was hem dan, de 5 kilometer door Doesburg. Ik vond het een prachtige run, mooie natuur, lekker genoten. Het was ook heerlijk warm weer. Eigenlijk een beetje te warm af en toe. Vooral midden in dat zonnetje, je werd er niet altijd even vrolijk van. Maar daar hebben we natuurlijk altijd verkoeling voor. Nee, Doesburg, bedankt. Bedankt dat ik hier even mocht lopen. Ik had er nog nooit van gehoord en ja, het ziet er prachtig uit. Mooie natuur, mooie gebouwen, mooi binnenstadje. Ja, ik kan er niks slechts over zeggen. Volgende week zitten we weer ergens anders en ja, we zullen zien waar. Oh, trouwens, vergeet niet. Het is gratis. Abonneren, subscribe, druk even op het belletje en like deze video even. Dan gaan wij nu met het allerbelangrijkste van de video bezig, het biertje. En wat hebben we vandaag? We hebben vandaag de Everzwijn Triple. Nou, de Everzwijn Triple. Een stoere en krachtige lichtblonde triple. Everzwijn Triple is een mooi blond bier met 8,5% alcohol. Gemaakt uit pure, zuivere, lokale gerst. En ook door het gebruik van een mix van zachtige aroma en bitterhop heeft het bier een kruidige en volle afdronk. 8,5%. Als het maar lekker vochtig is. Jongens, daar gaat-ie. Oeh! Die knalde lekker. Ijskoud en toch nog zo ploppen. Hoe kan dat? Nou, ik ga ervan genieten. En ik laat het jullie nu zo even weten. En mijn heerlijke sigaartje ga ik ook nog van genieten. Jongens, tot de volgende keer. Ja, een lekker zacht blond biertje van Real Craft Beer Holland. Wat heb ik toch een goed leven. Jongens, tot volgende week en geniet van je weekend en geniet van je week. Yo!